Ja, goeie alleer. Welkom bij de Biscast, de podcast waar alles te weten komt over bis. Joet geven een focusje op het eind van zijn proces bij bis. We gaan richting de vaststellingen. Ik ben Brent en ik ben Joet net alleenig. Hij weer bij me. Tineke? Ik ben er ook weer. Ja, welkom. Fijn dat ze weer bent. Dankjewel, gezellig. En een eigen gezicht. Waar gaan we hier? Trinke. Nou, welkom. Hi. En wat is die rol precies bij bis? Ik moet zorgen dat iedereen eten en drinken kijkt tijdens BIS. Dus tijdens de voorstellingen, maar het begint al bij technisch weekend. Ja, technisch weekend, want er gebeurt vanzelfs een heel soort. Hè? Een heel soort komt er together. Hè? Een weekend waarin we bezig zijn met de techniek vanzelfs. Hè? De muziek en de zenders en het loert en het licht. Dat komt alle together. Dat is vanzelfs een heel lang weekend, vooral voor de band. En dan hebben we daar vanzelfs de mem van de mem, waar eten en drinken. Want hoe gaat dat in zijn werk? Nou ja, de band heeft echt twee hele lange dagen. Dus we moeten goed van ze zwargje. Dus ik zwargje voor drinken. En ze krijgen dan om 1:06 wat warms op de vreeds. En dan sneuwen ik. Het ben gewoon hele lange dagen en mooi warmte. En tenminste, vorig jaar was het vooral heel warm. Ja, klopt het? Dus dan ijsjes en vooral een heel soort drinken. Ja. En de band in de gaten houden. Ja. Dan wordt het al heel goed gaat. Ja, zeker. Ja. En we zelfs net al in de band, maar ben ik een heel soort orenmeesken ontwerp. Ja. Die mij ook wel mij eten. Ja, die mag ik Oh, mooi. Ja, maar ja. die hebben net de eerste. Nee, de band op de eerste plak. Ja, mooi, mooi dat. Ja, prachtig. Ja, en wat gebeurt er eigenlijk nog meer in zo'n technisch weekend? Ja, in principe komt alles bij elkaar. Dus dan hast de spelers, maar daarnaast hast ik de techniek die er is. Dan hast de kap en griem die er is. De kleren. Alles. Hè. We beginnen gewoon van voor tot lijst. En en ik denk dat Stoom zelf Brent daarin ook wel wat vertellen kist. Want naast sto je nou als het host zit. En bist eigenlijk ook vrijwilliger bij BIS. En hast hem tijdens het technisch weekend en tijdens de voorstellingen hast ook een taak. Ja, klopt. Die eigenlijk best wel heel belangrijk is. Ja, nou, dat denk ik ook wel. Ja, het is een hele mooie taak. Ik maak vanzelfs ervoor zorgen dat alles achter de schermen goed rint. Dus dat alle band op het juiste moment, in de juiste kleren, op het juiste plak, op het podium kunnen komen. Dat doe je alleen nog? Nou, dat doe ik net alleen. Ik coördineer het wel. Maar ik ga een heel team om mem van old business en ik wil een paar huidig business die me daarin helpen. En elke vaststelling hebben we twee of drie medewerkers die dan achter de schermen willen helpen met het kleerlezen van de kleren en het helpen mij verklaren. En soms moet dat echt heel snel. Dan hebben we maar 30 seconden tot een minuut om een PRBN om te klein. Ja, dan hoe doe je dat dan? Nou, er zit altijd gewoon ja, zeker. Vanzelfs, dat is voorbereiden. Hè, zorgen je dat we weten, dit komt er aan. We lezen het kleer, we sting kleer. En op het moment dat het band onkomt, doen we wat we met het waan. En dan giet het band weer terug. Waarom je daarna weer op? Best wel heel grappig gezicht. Ja, is het echt wel. Ja. Maar de key is vanzelfs om het gewoon even goed te oefenen. En dat doen wij vanzelfs echt in het technisch weekend. Dat we dan kunnen we echt met de meesten oefenen die echt achter de schermen staan. Dat we kunnen oefenen van wat kunnen we nou precies doen. Maar echt bij de band, dat ze weten, ik kom on en ik hoef mijn eigen broek net los te doen, want dat doet die. En ik hoef mijn eigen blouse natuurlijk te doen, want die doet dat. En de pruik werd ook wel van mijn holle oude helle. Maar daar ben ik wel gewoon voor die dat toch. Ja, vanzelfs. Ja, zeker. Dus we zijn altijd wel bezig. Dus dat oefen we tijdens het technisch weekend. En dan tijdens de vaststellingen ben we daar vanzelfs elke keer voor de band. Want we kunnen net op een gegeven moment zeggen van we doen er meer. Dus elke vaststelling weer binnen de meesten om daar... het is heel wichtig uiteindelijk. Kijk, de voorstellingen, maar in het technisch weekend natuurlijk. Maar dat de meesten winnen die erachter binnen, die band natuurlijk. Het is net alleen nog in de kleren zetten maar het is echt een stukje rust. Ja, hè? Wij binden van Jim. Als er wat is, kom bij ons. Ja. Hè? Dat speelt het natuurlijk ook heel vanzelfs. We proberen het altijd vanzelfs gestructureerd mogelijk te maken achter de schermen. Hè? Elke niet had zijn eigen stoel en een eigen bak met de spullen. En
we hadden afspraak, hè, we hadden vanzelfs alle de zenders om, dus we kunnen net een volle praten. Dus als het even de schermen is, dan is het echt gewoon stil. Dus het is echt een hele, rustgevende En dat begin, dat start je eigenlijk in dat technisch weekend al in. Hè, dan komt voor de eerste keer echt alles bij elkaar, mooi alles. En dan, dat is eigenlijk altijd, vind ik zelf wel een heel magisch moment. Ja, is het echt wel, ja. Ja. En van de band, ik heb soms wel het idee dat de band zenuwachtiger binnen tijdens het technisch weekend dan tijdens de eerste voorstelling. Ja. Want dan weten ze al wat er van hun verwacht wordt. En bij technisch weekend Ja, is het onderzoek. Ja, is alles nij. Ja, klopt. Vooral van de band van Groep Zoon. Ja, vanzelfs. En die ben er een heel protte. Ja, dit hier. Ja, heel zeker. protte, ja. Dus ik ben heel benieuwd, hè. En natuurlijk van tevoren, voordat het technisch weekend is, een week daarvoor, dan maakt je de kleedkamer al kleren. Ja. En dan, daarin heeft iedereen zijn eigen plakje en is hij nog een stotje en dan hing die kleren. En dan is de hele tiesker is eigenlijk van best. Ja. Hè, dan nemen we de hele tiesker over. Ja. Ja. Ja, we hadden vanzelfs de band aan de ene kant van de tiesker. En aan de andere kant hebben we het andere ding. Wat gebeurt er daar alleen tijdens de voorstellingen? Een hele grote sale. En daar zetten wij een heel soort drinkendel voor de pauze van de voorstelling. Er zijn 400 mensen in ongeveer. Dus die moet alle jaar in een jaloere tijd drinken. Hè. Koffie, thee, fris. De band een snoepje. Dus dat is altijd even een topsport. Maar superleuk. En hoe bereiden ze die daar dan op voor? Nou ja, wij hebben... ik altijd vrijwilligers. Ik heb hulp. Dat ben Mem van de band die mooi doggen. Of Heiden natuurlijk, dat ken ik. En dan zetten wij van tevoren alles klaar. Dus wij zorgen dat we een heel soort drinken hebben. Op de middagvoorstellingen is het vaak fris en een heel soort limonade. Jongens is het wat meer koffie en thee, want dan is het wat frisser. En dan ben er vaak wat meer ouders. Vooral in de middagvoorstellingen een soort bijen. Ja. En dan skinken we het van tevoren in. En dan komt de hele zwerm. En dan moeten we zorgen dat het zo snel mogelijk de trog is. En dan kunnen we het na die tijd alle weer op, Romy. Ja, vanzelf. Ja, mooi dat. En dan daarna. Maar even weer opnieuw. Ja. Alles weer van voren naar voren. Ja, prachtig inderdaad. Ja. Maar wel heel belangrijk. Ja, vanzelfs. Ja, dat is toch... de meesten vinden het wel even fijn. Even van de stoeltjes al. Ja. Nou, het is dan wel even een zit. En dan even de beentjes strekken. Een handje rennen. Want het zit steeds verder voort. Dat wordt wel aardig. Ja. Steeds wat verder voort. Dat klopt. Ja. Nou ja, we bibbelen dat we een plakje halen. We hebben er al en een heel mooi plakje. Prachtig. Ja, zeker. Ja, zeker. Echt wel. Dus maar... zo ben we dan inderdaad best wel maar een heel soort dingetjes tijdens dat technisch weekend in eerste instantie aan de gang. En dan ga je richting die voorstellingen. Waarbij je alles wat je technisch weekend oefenen tot werkelijkheid brengen mooi. En dan hebben we natuurlijk eerst een... wat hebben we het is een... Generale. Een try-out. Proberen om alles gewoon wat echt te doen. Ja. En dan hebben we natuurlijk het publiek wat er komt. Ik al bij de try-out. En technisch weekend is ik op Jong. Dat is voor de band ik altijd wel leuk. Ja. Eerst in donker spelen. Dat het wat schiemerig wordt. Maar de lampen. En dat is ik altijd wel magisch voor de band en ik. Dus je ze alle verlichting. En hoe mooi dat het al je liekt. Want dat zie je hoe daar ik net. Nee, klopt het. Ja. Ik vind dat altijd wel heel mooi. Is het even wel. Ja, prachtig is dat. Ja. En een mooie laptop bij het. Ja, precies. En tijdens de voorstellingen dan is het natuurlijk echt nog de pauze. Nou, dan gebeurt er in de kleedkamer echt wat. Ja. Altijd een... Ja, ze hebben de band krijgen een broodje. En ik zwaar je altijd wel het fruit, vind ik wel goed. Ja. Want net iedereen heeft zin in een broodje. Nou, en ik smaar altijd 100 broodjes en ze zijn altijd samen voort. Ja. Mijn hichtepunt van de dag altijd. Ja, echt wel. Ja, minder zeker. Ja, heerlijk. De brood is in de pauze. Ja, dat is echt een fenomeen. Magisch. Hè? Ja, ik ga er nog eens zin in. Hij staat wat in de tas zitten. Nee, sorry. Je bent thuis al opgekomen, jongens. Jammer weer. Ja. Ja, maar wel, het is een heel belangrijk onderdeel. Hè? Ja. Dat we maken stukje catering is. Ja, dat is een heel belangrijk stuk binnen het geheel van BIS. Wat je best, wij eigenlijk gewoon net altijd een weet van hebben. Wat er al hier... En we hebben een mooi plakje natuurlijk in de tieske. Ja. Nou, die helpen dus ik altijd.
Ja. Dat is ik. Ja. Zonder hun zou ik net kennen. Nee, daar ben we heel blij Zeker. mee. Maar de Tieske dat zak ken. En dat Ja. zij inderdaad echt tijdens die proces van de voorstellingen echt mooi een aantal vrijwilligers dus altijd bijstaan in het geheel. Nee, dat is echt mooi. Ja. Maar ja, Ja. ze denk ik altijd mooi. Nou, dat is Ja. wel fijn. En wat was zelfs ook nog hij de mem van de band die het echt nog bij de vaststellingen komen helpen? Ja, we hebben natuurlijk de parkeerwachten. Ja, Heel belangrijk. ja precies. Daar begint het al mooi. En dan hebben we altijd... vorig jaar hier ik altijd in je vaste mem. Die smaarde elke voorstelling de broodjes. Ja, Dus en dat doen we dan voor de voorstelling al. En dan, het fruit doe ik altijd tijdens de eerste helft kleermaatje. En dan zetten we alles kleer, maar wat limonade. Nou, vorig jaar winde ik naar wat band, die bleven niet naar pauze bij het toneel. Dus daar gingen we altijd wat drinken en broodjes in. Dus dan, en ze dan eens even een snoepje. ja. En een ijsje als het warm is. Daar ben ik gek op. Nou ja, en vorig jaar werd het heel warm. Het soort warme voorstellingen Ja. man. Dus zien we altijd wetter Ja, achter de schermen Hamers, staan. mijn wetter, ik nog. Ja, Bekertjes, Ja. doekjes. Doekjes voor als Ja. het misgaat. Ja. Dat wil ik wel eens even Ja. een doekje in de nek. Ja. Omdat het maar wat het te soms ook warm even is. gebeuren. Ja. Ja. Er gebeurt van Ja. alles. Eindens de mem van een mem. Nou, Altijd daar voor alle band. Nou, dat probeer ik wel te doen, ja. ja. Nou, een mooie taak is dat echt voor. Ja. Nou ja, het is, die band vind ik van... Het is gewoon heel leuk. Je krijgt heel soort waardering van de band en ik. En Ja. van Jim trouwens, ik. Jim ben ik al. Ja. Nou, mooi. Wat toch goed. Gelukkig al. Ja. Ja, ja. Nee, Ja. dat is wel fijn. Nou ja, maar dat is sowieso bij Bis. Je doet machine al. Ja. Nou, Dus ik zei, dat is... ja. Er is Ja. net iemand die... Nou, dat tien ik een heel soort, maar... Nou, het is door een heel prot en heel soort. Ja. Alleen Ja. net iedereen doet het altijd op een moment dat het just. Nee, dat Nee. klopt. Nee, Hè, maar dat, dat machine al doen we een heel soort. Ja, ik ben heel verskaat om dingen. Ik ben Ja. een heel soort verschillende dingen die alle jaar met herinneren. Ja. Nou ja, het begint al met het podium. Ja, dat. Dus het is, ja. Dat is, zet dat model. Precies. Als alles net rent, zet het rennen maat, dan stagneert het. Ja, hè? Dus het is wel zwaar dat alle commissies hè, die het binnen BIS eigenlijk erbinnen, dat die rennen. Ja. En dat je daar inderdaad... Hè, ik ben dan wel de voorzitter en dat ik vertrouw erop dat ik de mensen die in die commissies zitten en die in het bestuur zitten, dat iedereen zijn taken naar behoren uitoefent. En en dat gaat eigenlijk 9 van de 10 keer super. Tuurlijk, hè? Ik zal de lijst wijzen om te zeggen dat er nooit wat is, want er is heus wel eens wat. En dan Ja. lossen we machinaal op en dan gaan we weer verder. Maar het rent altijd wel en dat vind ik altijd echt, daar kan ik heel erg van genieten. Dat dan inderdaad tijdens een technisch weekend alles bij me komt en dat je dat dan vielen. En dat je denkt, oh man, hè, het is het weer wurg. Want het, Ja. hè, via het net, het kost het best wel een prototype. Alles Een bij heel elkaar, soort tijd, hè. ja. En Ja. maar het jouwt, ik ben zo vol energie. En vooral als je dan daar, die bands is daar. Maar, hè, nou, de laatste troon van zo'n technisch weekend. Ja, de snutsie Ja. doen. En Ja. dan zie je die snutsies en dan ben je al je wurg en dan ben je Ja. emotioneel. En Ja, dan denk je, prachtig. oh ja, het komt goed. Ja. Het komt goed. Ja. Ja, Ja. dat. En ze weer hier naartoe, naar daar werken. Ja. Ja. Ja, want dat is wel samen. Ja. Want het begint inderdaad van, Ja, van je- mij eigenlijk altijd in de sim. Ja. Ja. Zie je alweer mooi na je ben je alweer aan de gang. Maar nee. En dan ben in januari al. Ja, Ja. ja. En best gewoon een heel groot meesterschap. Ik ben safvolle mensen die keer onwerkje mij willen helpen, vrijwilligen. En het is echt een mooi proces. Net alleen nog voor de band, maar ook voor elke nien die het daarbuiten nog Ja, die erbij belutsen wordt. Ja, en dat is echt, ja. het is Ja. zo bijzonder. Echt uniek in de Nou ja, verhaal. het is zo mooi. Kijk, zoals Tineke zei het dan op zijn interview van het technisch weekend. En dan just die band en dan denk je, daar doen we het eigenlijk. Ja, als je nou daar doe je het voor. Ja, Nou, van die mooie gezichtjes daar op dat podium. En die trotse bandjes. En ze willen zelf, ze leerden er zelf safvolle van. ja. Dat Want is- door haar zelfs ook daar bij BIS. Ja. Hoe is dat? Ja, nou ja, zo ben ik natuurlijk in bij ja. Gelukkig maar. Nee, maar dat is gewoon fantastisch. De band leren er echt een heel soort van. Ze worden heel zelfstandig, vind ik. Nou, en ze dwarren meer. Nou, je hebt ook gewoon op zo'n podium staan van safvolle mensen. Dat een presentatie in de klas is dan echt niet meer eng. Nee. Nou, dat is gewoon... Ja. Ja, dat is just echt. Dat de band er echt van groeien. Ja.
Nou, dat is echt heel mooi om te zien. En nou ja, het zelfstandige, maar vriendschappen die ontstaan. Nou, dat is, ze hebben als je dan kampeert bij een boer, twee Ja. lien op, dat wie echt. Ik werden we het afsprutsen in de vakanties met elkaar. En ja, dat is zo mooi. Ja. Leuke groep. Nou, want de meeste bands zit je natuurlijk op liedse squalties. Nou, en dan is dit gewoon, en dan, wie in Roenemanje het voetbaltoernooi, Jester Littels. Nou, al je bekend. Ja. Nou, die dat ik, maar die hitter ik. Nou, dat is zo mooi. Ja. Nou, en dan praten ze even en dan even een boertje. Ja, dat is gewoon fantastisch. Ja. Ja, het heeft heel is- volle draagvlak in Roenom. Ja. Roenom is er weer. Het brengt mensen Ja. together. Het Ja. is echt een stukje meeskip. Ja. Ja, Ja. heel belangrijk. Nou, dat Zeker. in deze tijd denk ik van de liedse squalties. En dat wel heel mooi. Ja. Nou ja, en ik in deze maatschappij dat de band wel, ze mooi wel trots op hunzelf wezen. En dat leren ze ik bij BIS. Nou, en dat nemen ze wel weer mooi ik aan ze nooit voortgezet onderwijs. Van, goh, nou, ik heb dat dienen, dus dan ken ik dit ik. Ja. Ja. Nou, dat vind ik wel heel mooi. Ja. Nou, dat is, Nou, het is net altijd even makkelijk als je uit een Lietsdorp komt en je maakt naar zo'n grote stad, naar squallen. En dan heb je wel dit halen. Ja, zeker. Wij een heel soort van leert, hè. Ja. Tenminste, mijn band. Ik denk dat Ja. dat wel bij de Ja. meer Meeste is. meer. Eerste wat ik wil, hè? Ja. Ja. Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, en hoe belangrijk best wel het is voor de omjouwing. En wat vind ik wel echt de Friese identiteit. Hè, dat het er nog steeds is. Dat we de safvolle willen uithellen. En extra volle... dat er safvolle animo voor is. Dat is echt alleen nog maar goed, denk ik. Ja. Zeker. Ja. Ja, en elke een kind van zelfs nog kaartjes kepen. Bis bernepelosspeel.nl. We hopen je hem daar te zien. En in elk geval bedankt voor het luisteren.